is er geen onderscheid. Wij zijn reserve-Belgen. Dus helemaal goed. Het dorpje Overslag is genomineerd voor de titel Beste Buurt van Vlaanderen van Radio 2. En om dat te vieren is er groot feest in het dorp. Wij hebben ons ingeschreven voor de wedstrijd van VRT Radio 2, de beste buurt van Vlaanderen. En wij zijn genomineerd. We zijn er waren meer dan 400 inschrijvingen en we zijn een van de 15 genomineerden. En wij vertegenwoordigen de provincie Oost-Vlaanderen. We gaan onze mooie overslag voorstellen aan Radio 2. Het is een vorm van wedstrijd, de beste buurt. Dus wij hopen dat we die natuurlijk winnen. Het is een prachtig initiatief, vind ik, van Radio 2 ook. We zijn een heel goed dorp eigenlijk, want ze zijn eigenlijk allemaal vanzelf was het in orde. Iedereen wilde meedoen. De nominatie komt voor Anne en Sylvie zeker niet als een verrassing. Omdat wij gewoon de beste buurt van Vlaanderen zijn. Overslag is één grote familie. Veel mensen zijn hier eigenlijk opgegroeid en die wonen hier al generaties lang. En de meeste mensen kennen elkaar ook, zowel aan de Belgische als de Nederlandse kant. Overslag is een mooie buurt, zodat iedereen elkaar kent. We kennen van kleins tot groot. De generaties blijven niet meestal, die hier geboren zijn, die blijven niet bijna allemaal. En je kent elkaar door en door. Overslag ligt voor een deel in Nederland en voor een deel in België. Maar dat maakt het dorpse gevoel zeker niet minder. Wij praten ook met elkaar over dingen van hoe gaat dat in België en hoe gaat dat in Nederland en het verschil. En ja, het is wel, je praat over dingen wat echt grensoverschrijdend is wel. Maar voor de rest, als je samen zit te eten of te drinken, is er geen onderscheid. Wij zijn reserve-Belgen. Dus helemaal goed. En als ze winnen? Dan komen ze woensdag, 3 juni, het is van het ochtendprogramma Goeiemorgen Morgen. En dan komen ze van 6 tot 9 uur 's morgens live uitzenden van op Overslag. En dan krijgen alle geburen een ontbijt, wordt er aangeboden van Radio 2. En dan komt Camille optreden. Eigenlijk, we zijn geen landgenoten, maar wel dorpsgenoten.